de topklasse bij de vrouwen is Sigrid Bokma bijzonder goed op dreef. Zij wint ook de tweede wedstrijd in een afstand van 4 meter 72. Maar bij de famkes zal het nog verder gaan. Femke Rispens uit Niehoven pakt ook haar tweede titel, maar nu met een persoonlijk record van maar liefst 15 meter 47. Safir is er dit seizoen in Friesland nog net leerd. Femke Rispens dus heel goed op dreef in het heidenskip. Bij de jongens is Rutger Haastra de favoriet. Hij won de eerste beide wedstrijden en komt nu ook weer over de centimeter over. Maar het zal net genoeg wijzen voor de winst. Want dit wordt de verrassing van de jongen. Riemer Dirk Krol uit Heeg. Hij verpulvert zijn eigen persoonlijk record. Via 15.08 naar 15.49. Nou, centimeter 70. Centimeter 70. Hij verbetert zijn PR, mijn liefst. 2,28 meter hier op het heidenskip. En wint met glans zijn eerste dijtitel bij de topklasse jongens. Wietse Nauta is oppermachtig bij de junioren. Hij pakt ook zijn tweede dijtitel. 57 is likwijls minder als Riemer Dirk Krol bij de jongens. In de topklasse is het Jan Tere Nauta die ontnota alle dijprijzen binnenhelt. 9 meter 9 is net een hele hege aanstaan, maar wel genoeg voor zijn tweede titel op regen. En dan naar Bronsma, de favoriet bij de topklasse. Let je zien waarom. Had ik de eerste sprong van de jongen om de 20 meter heen, maar slept boeten de tijd, springt in het reet en dus is deze sprong net geldig en wordt ook had. Geen titel voor Nart Bronsma.